Goedemorgen, Joert vanuit Burgum. Daar ben ik. En ik ga Joert, dat is nee. Ik ga een reet hesje, hoor. Een reet hesje, want ja, juster wie ik moet filmen en toen zijn meestal van Beo van de kranten. Dat zijn ze meestal eens vaker, Beo van de kranten, terwijl je moet filmen binnen. Dat is natuurlijk wat raar. Dus ik ga nou een reet hesje doen, maar dit reet hesje, ja, dan kun je steeds van de kranten wijzen. Nee, maar check even. Ja, dat is nou de vraag even hoe ik het dwang, want er zit hier wat achterop dit ding. Ja, zou misschien kunnen. Ik vind het. Zo, nee, wat zie je? Wat heel leuk is dat. Wat zit je nou? Ja, dit is het. Ja. Ja, nou ja, je kent nog een veel zien. Dus dit TV. Ik denk dan is de mensen duidelijk. Ik mag ons stritten herinneren dat ik meestal in één keer begin te filmen. Dat ze net denken van, hé, is dit misschien een van de kranten? Nee, het is gewoon een van de TV. Zo is het, maar kijk, een nadeel is wel, het zit alleen maar achter op mijn reg. Dus ik moet meestal eerst met de reg gewoon zien voordat ze dat showen. Ja, Joert vanuit Burgum dus, juist een week in de wedstrijd. Wie een geweldig succes, dat Veske echt... Of Veske? Veske? Ik wil net Veske, die een filmpje natuurlijk. Nee, wie een geweldig filmpje vanuit de wedstrijd. Echt de wereldviews gewoon, mensen vonden het leuk. Abonnees te bekregen, echt ja, fantastisch gewoon. En ja, Joert dan maar vanuit Burgum. Maar Joert maar even hier op zitje dit Jim mee praten wil. En dan hopelijk wordt het dan wel krijgt. Zo'n succes, echt tieren dank ervoor. Geweldig. Maar, oh ja, ik ben bij de sauna, hè. Ik ben bij de sauna. Maar ik ben bij de sauna, jongen. Maar dat is meer toevallig dat ik bij de sauna ben. Hè. Dat had verder niks, niks te krijgen. Verder. Nee. Nee, echt net. Tuurlijk gaat het niet. Nou, ik ben maar even naar het centrum van Burgum daarin, want daar bij de sauna heb ik ook net vol te beleven. Dus, nou ja. Kijk dat we in het centrum van Burgum hoort te beleven is. Ik net zo vol, ik ben ook bij de passage. Het is vrij rustig hier. Goeiedag. Nee, dit is een... Nee, zo, je moet één achterop in zien. Zo. Nee, zo. Nee, maar zo, is dit wat het is? Zo. TV, geen foto. Wat is het dan? Dit is een camera, tv. Voor de televisie. Maar ik stop nou voor televisie zo nou. Ja, internet tv. Ik wist mij wel even, hè? Ik mag jou wissen? Ja. Van beeld neem ik gewoon dan, hè? Nou, van beeld, ja. Ja, nee, oké, dat we net dat we net een woording, dat we net het verkeerde ding. Televisie mag ik zeggen. Sorry? Als de televisie mag. Nou, ik ga mijn eigen kanaal op YouTube en dan ring ik wat door Friesland heen, door Ljout, weet ik weer. En dan interview ik wat mensen en dan praat ik even met ze. Oké. Wat ze bij deen hebben. Nou, keur ik gewoon, hè? Je bent gewoon keurien? Ja, zeg het toch? Sorry? Oh, maar kon je draaien zo, hè? Je bent gewoon keurien? Ja, morgen ben ik ervan. Maar er draaien maar weinig in Burgum hier zo op snijden, nog niet? Er is hier weinig te doen. Ja. Niks te doen. Hoe ken dat? Ja. Daar zijn al die mensen. Thuis, hè? Zeg het maar, En in thuis. Tjerken. Thuis en in het kerken. Thuis of in het kerken. Ja. Ja, dat geef ik maar aan zeggen dat het Je hebt geen mindjes hebben naar het kerken daar. Dat wil ook wel niet naar mee. Ja, maar Ja. hier heb ik meer. Hier heb Nee. ik meer. Je wordt gesponsord door Rabobank ook wel. Nou, Ja, toch wel. Ik denk het niet. Hey, no hobby op. Goed, Nou, daarbij. Het beste, hè? Oh, cool. Maar ik ben heel cool op YouTube. Sorry? Maar ik ben heel cool op YouTube. Ja, je doet heel goed op YouTube. Ik zie altijd op YouTube. Bij. Ja? Nou, hi YouTube. Ja, zeg maar. Hi YouTube. Dat vind ik wel Nou, mooi. Hoi. hoi, maar hoe ik heet? Ja. Ik heet Eduard Rekker. Oh, hoe heet jouw kanaal dan? Mijn kanaal heet Eduard Rekker vlog. Oh, oké. Wat zo in afstaat die Leeuwtje Zantig, maar jou even daar. Hoe? Wat? Leeuwtje Zantig. Nou, dat vind ik. Nou, Dat vind ik wel heel. Oh Dus- god! hoe is het met mij op zitje dan? Is goed. Zing Ja? Ja. Hallo! Maar wat ben je hier aan het doen dan? We wachten op een jongen. Ja, op een jongen en een Ja. Je wacht op een jongen? Ja, ik wacht op een jongen. Mij zien 4. Dat is een. Waar? Wie net? Oh, ik denk dat die jongen die moet wel heel benieuwd wezen dan. Ik wacht op een jongen. Maar ik wacht er net al in, want dan ken ik net zo volle zezen. Wat dan? Best een beetje verliefd op hem. Ja. Ja?
Maar, wie de jongen dat wel? Ja. Oh, dat weet er wel. Maar of hij maakt wel wat verkering. Ja. Beetje heel erg, hè? Beetje heel erg. Is hij heel erg? Beetje heel erg. Maar dat was nog steeds net alleen nog maar man. Nee. Oh, is het een enge jongen dan of zo? Best wel lekker. Is ik gat ik? Oh, is dat wel lekker? Is het gothic? Ik zie gothic. Bist du gothic? Nee, ik ben echt gat Nou, dus je hebt net echt gothic uit tenminste. ik. Ik zie net niet in gothic. Ja, nou ja, goed. Ja, zie. Doe zo is het een beetje gothic. Dit is gat ik. Dit is gat ik. Maar ik gat niet. Helemaal. Wat Ja, erg. deze gewoon deze met Oh. Imo. Maar dit door je, ja, je steert dus gewoon wat. Dan wacht je op een jongen. Ja, maar Ja. dat komt... Nee, dat is gewoon mam. Dat komt omdat ze saai is. Niet zo mal. Want jij weet wie een burger met stek saai. Ja, in Burgum is het saai, hè? Hoe heet dat nou? Wat zei je? In Burgum is wat saai opsnijdt een beetje, zo net. Ja, Hoe kan dat? Maar wie maakt het wel leuk? Dat komt er niemand. Je maakt het leuk? Ja. Nou, ja, wat is je leuk dan? Nou, Nee, nou, alles. wie terroriseert heel veel? Dan dat wie je binnen. Ja, dat Ja, een beetje muziek erbij. Ja, maar dat komt... Het is heel saai in burger met een griep. En die nooit burger met die smaak over onze saai. Burgum is gewoon saai dwarf. Ja. Dus ik maak je net afroezen. Nee. Ja, hier al. Ik hoor je te vroezen. Ja, maar dat Oké. is actie hier dus. Wat heb je wel? Als er actie is, gooi je mee, hè? Oké, ja, doe wel. Doe blootje wijn. Ja, ik gooi je mee. Vergeet je, ben het je dan net? Wanneer dat? Als de actie. Oh, zo saai is het ook weer net. Dan is de actie bij je. Ja, nee, daarboven. Hoe heet het? Boven de action. Maar Ja, waarom? komen appartementen. Ik draai even om je heen zo, ja. Welk appartement hierachter, daar was toen wijn je? Die van die rare nekken appartementen. Dus dan was hij filmen. Ja, veel je had het. Ja, dat is hartstikke leuk. Bij het skate. Wat dan, wat is dat dan? Zie je wat het op YouTube komen? Nee, dat is Ik een... wil heel graag op YouTube komen. Ga je bijtje? Je weer. Ja, weer. Nou best, ik zou je vinden meestal. Er zijn veel shit je nog te beleven is hier op YouTube. Op YouTube. Burgum. Jullie YouTube kanaal nou? Eduard Rekker, mijn naam. Maar hoe is het trouwens? Eduard Rekker. En hoe is het trouwens? Ja, maar ik zie ook nog Hoe is veel het grootste rekker? Oh, van alles. Ik eerste week in de Westerleen. Oh, wat Nou, vorige week heb ik in Ljout. Dan ren ik op een model en dan film ik op meestal en dan vreek ze wat en dan praten we wat maar door. grootste rekker? Rekker. R-E-K-K-E-R. En Eduard? E-D-U-D. U-A... Nee, E-D-U-A-R-D. Oh, dat is goed. Ga je dat voor? Ja. Dit is Zet Jen. abonneren. Kun je abonneren? Tuurlijk. Oh. Ga ik er weer naar beneden bij, hè? Dat wil ik ook lezen. Ja? Nou, abonneer je maar even. Hartstikke gezellig al hier. Dan stik ik om je denk ik ook een filmpje uit. Ja, dat is leuk. Dankjewel, hè. Ik Oké. zeg jou even Ja, bedankt. abonneren. Wat zei je om me? Abonneren. Oh, abonneren. Oh, ik accorderen, ik denk wel. Dat is. Nou, dankjewel voor dit fijne gesprek. En wanneer komt de jongen nou dan? Want ik denk, komt die daar nog. 4 minuten, een kwartier, ik heb er niks meer van. 4 minuten als een jel worden. Kunnen alles ervan. Vrij breed tijdsbestek. Dus is het een mediterraan persoon? Je kan morgen komen. Die kan morgen komen. Nou, oké. Kom maar, want ik moet met jou praten. Je hebt hier een verkering, toch? Ja, zie. Hoor op! Ik weet dat ook niet, maar Want dan kom je de handen zitten aan te zien. Oh my god, wat erg. ja, dat weet ik niet. Zul je nog alles gewoon naar YouTube dan? Of, Ja. Mijn huid vindt alleen goed. Nee, die luistert alleen naar je versje zakken naar beneden. Ja, mijn huid vindt alleen goed op marktplaatsjes komen. Ja, wie uitdekken? Wie uitdekken? Wie uitdekken? ja, oké. Mijn huid is op, ja. Mijn huid Oké. Nou, best. Jaten. Ja, nou oké. Maar wat vind je van mijn nieuwe shirt trouwens? Ik ga nog ineens, ik denk door mijn shirt doen. Maar die wil ik halen. Er zit tv op, weet je wel? Lekker door in de auto. Ik ben heel vaak bij de meesten die vreken om me van, ben je al van de kranten? Maar je, ik denk dat, nou oké, ja, dan denk ik dat ik een tv-shirt doen. Dag. Werkt dat wel? Nog hier. Want die wil ik halen. Ik heb even reclame van je. Ik kan net nooit, nee. Dag. Ik denk dat maar Wel een meid zo'n speciaal shirt. Bij mij zelf wel een Tekkie, wat doe je nou? Ja, maar ja, Mijn huid vindt alleen hoe ze het hebt op onders en hoe ze op marktplaats. wat zei die hij wil alleen zijn computer onder snel op de marktplaats? Ja, mijn huid vindt Ja, dat komt van als je al boven de 50 bent. Ja, boven de 50 dan. Mijn huid is nog wat 43. Mijn huid is nog maar 52. Jezus, die huid is ben je jong. Mijn huid is vast een jong nou. Oké. Nee, maar best, dan Dat is jong kriegen. ren ik even verder. Ja, Ja, Burgum of Snijn. Weinig te beleven, denk ik dan. En dat ik zou dus.
Dan lever je bij, want ik bedoel, het gaat je net meer gebeuren in Burgum, ben ik bang. Het gaat je net meer gebeuren in Burgum. Dus ja, vond je het een leuk filmpje? Doe dan toen kom heen, als je het leuk vindt. En best nog geen abonnee. Neem dan een gratis abonnement. Dat komt ongeveer dan te 10, denk ik. Vergeet abonnement op mijn filmpje, op mijn filmpjes, op mijn kanaal. En dan krijg je altijd een melding van het nieuwste filmpje dat ik upload. Nou, we zullen nog even zien of je nog misschien iets meepakken kan. Je krijgt in Burgum hier. Maar nee, dit is Burgum op Snijn. Het is uitstoon. Gebeurt je weinig. Burgum is helemaal uitstoon. Je kan je gewoon over de dik heen rennen zonder dat een auto want die is uit te zien. Je kan gewoon mijn camera over de dik rennen. Goed, er weer diesel van trouwens. Maar nee. Nou. Dan lever het je maar bij, hè?